Test, test, nee. Jawel, toch? Test. Godverdee, wat krijgen we dan nou? Hoe kan het nou? Binnen hetzelfde. Doe even vragen aan Aria.
Goedemorgen allemaal. Nogmaals heel hartelijk welkom hier in Exlo. En fijn om te zien dat jullie allemaal zulke in grote getalen hier aanwezig zullen zijn bij deze speciale dag waarop we gaan horen na bijna een jaar van een traject met selectieprocedures welke hengsten er vandaag overblijven en officieel goedgekeurd gaan worden als KFPS stamboekhengst. Achter de schermen zijn we bijna zover. De livestream is inmiddels ook binnen geïnstalleerd. Dus fijn dat we met deze weersomstandigheden hier ook binnen terecht kunnen. Ik geef het woord even aan Piet Bergsma, voorzitter van de Hengstenkeuringscommissie. En hij zal jullie het een en ander bijpraten. Je moet eerst even weten hoe die microfoon werkt. Dat weet ik dus ondertussen. Allemaal welkom hier op het eindexamen van de CO 2023. Er doen 8-tal hengsten examen. We hebben in het kader van meer hengsten aankeuren ook dit jaar een paar hengsten meegenomen die misschien iets minder punten scoren, maar extremematig en ook foktechnisch in de moederlijn wel heel interessant zijn. Dus vandaar dat er ook iets minder hengsten die iets minder zullen presteren, maar wel heel goede hengsten zijn qua exterieur en beenwerk. Dat is in het kader van meer hengsten goedkeuren. Het CO dit jaar was ook weer een zwaar beladen CO. Soms zijn mensen van mening dat ze overal een mening over moeten hebben. Dat is wel eens wat jammer. Want het is in ieders belang dat wij hier een CO houden en we zijn allemaal met hetzelfde belang bezig, het Friese paard. Ik hoop dat jullie vandaag genieten van de hengsten die we hebben aangewezen en die examen gaan doen. We hebben 1 voor het verkorte onderzoek, een hengst die heel goed gepresteerd heeft in de sport. Dus genieten vandaag en heel veel plezier. Ja, dankjewel Piet. We hebben er erg veel zin in. Ik zal nog even kort het programma met jullie delen voor vandaag. We starten dus met de 8 jonge hengsten die vandaag hun men- en aansluitend tuigexamen zullen afleggen. Daarna krijgen we de presentatie van Jeroen Pol, de hengst die via het verkort onderzoek hier aangesloten is. Hij zal een presentatie onder het zadel geven met zijn eigenaar en vaste ruiter Mark-Peter Spaan. Daarna hebben we een korte pauze en vervolgen we het programma om 11 uur met 2 tuigrubrieken. Met aansluitend natuurlijk een finale. En krijgen we nog een optreden van de jongrijders te zien van de Horses to Fly KFPS Indoor Sportcompetitie tuigen om 12:30. Vervolgens zullen we uiteindelijk om 12:15 dan eindelijk het moment suprem beleven. De bekendmaking en presentatie van de nieuwe KFPS stamboekhengsten. Het wordt dus een bijzondere en mooie dag vandaag. Een spannende dag voor alle eigenaren en fokkers die hier eigenlijk al bijna een jaar naartoe geleefd hebben. Vorig jaar gestart zijn bij de eerste bezichtiging eind november, begin december. Tweede bezichtiging in januari bij de hengstenkeuring. De verschillende voorrijdagen afgelopen zomer. En natuurlijk de 70 dagen test hier bij het Centraal Onderzoek in Exlo. Waar zij vandaag de test gaan afsluiten en hopelijk een nummer en het felbegeerde dekbrevet in ontvangst mogen nemen. Als we achter de schermen ook zover zijn, dan mag wat mij betreft de eerste hengst zich hier gaan melden. En dat is catalogus nummer 29, meneer M. van der Sprong. Dit is een 3-jarige zoon van Teun 505. Moeder is meisje P.A. van der Sprong en zij is een kroon AA merrie van Lodewijk 431. Fokker is Fleur van Kempen en eigenaar is zij ook samen met Tjalling de Boer. Meneer M. van der Sprong heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hij komt uit stam 115 en zijn stokmaat is gemeten op 1,65 meter. En meneer M. van der Sprong wordt voorgesteld door Udo de Haan.
Udo, als je er klaar voor bent, heel veel succes met jullie examen. Welcome, ladies and gentlemen from abroad, with this exam day for the young KFPS stallions. We have a program today of the driving and the harness driving exams. And you see the first young stallion, number 29, meneer M. van der Sprong. He's a star stallion, 3-year-old. Son of Teun 505, and his dam is Meisje P.A. van der Sprong. She's a daughter of Lodewijk 431, a Crown AA daughter. Meneer has a kinship of 18%. He descends from mare line 115, and his height at withers is 1.65. Gaan we verder met het tuiggedeelte van het examen van meneer M. van der Sprong. Hartelijk dank voor de mooie presentatie, Udo. En ik zou zeggen, geef hem nog een mooi applaus mee. De kop is eraf en een hartstikke mooie presentatie van meneer M. van der Sprong. Goed om te weten is ook nog dat stamboekhengsten Heidse 425, Wielster 463 en Ulbrand 502 ook uit deze lijn van de familie van der Veer uit Tijnje komen.
En meneer M. van der Sprong heeft een zadelexamen afgelegd met een totaalscore van maar liefst 83,5 punt, waaronder een 8,5 voor zijn draf. En zoals jullie zien hebben we nu het MEN-examen gecombineerd met het tuigexamen. Dit is het derde jaar op rij dat we het op deze manier organiseren. En we merken dat dit ons erg goed bevalt. De hengsten staan er mooi fris en fruitig voor. En het omspannen achter de schermen kost natuurlijk even iets meer tijd. Dus wij zijn in afwachting van de nummer 2. Die zal ik alvast aan u voorstellen. Dat is catalogus nummer
het zadelgedeelte als nu bij het aangespannen gedeelte. De presentatie van vandaag is dus een onderdeel van een hele lijst aan momenten waarin de hengsten al bekeken en beoordeeld zijn. En vandaag volgt natuurlijk het finale oordeel. Here you see number 32 for his driving and harness driving exam. And 32 is Melle van der Brink. He's a star stallion, 3 years old, the son of Tide 501, and his dam is a star mare from Sipke 450. Melle has a kinship of 17.8%. He descends from mare line 38, and his height at Withers is 1.65. In his saddle exam, he achieved 83 points.
En na afloop van deze men- en tuigexamens en het ZADO-examen van Jeroen Pol zal de Hengstenkeuringscommissie natuurlijk de eigenaren weer bijpraten over de hengsten en hun finale oordeel bekendmaken. In het programma gaan we dan ondertussen verder met 2 tuigrubrieken van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. Waar we 2 rubrieken hebben met 4, 5 en 6-jarige paarden. En achtereenvolgens de jongrijdersrubriek. Weer een mooie combinatie die we inmiddels ook al een aantal jaren uitvoeren. Van het eindexamen van dit centraal onderzoek en deze fantastische tuigrubrieken. Ja, daar horen we de volgende hengst al aankomen. Catalogus nummer 12, Mans van de Gonda. Ook een 3-jarige hengst. Zijn vader is Teun 505 en de moeder is Femke van de Gonda. En ster preferente Mary van Norbert 444. Fokker is mevrouw Slagers, Karnebeek uit Goor en eigenaren J.H. van Manen uit Kesteren. Mans heeft een verwantschapspercentage van 18,7%.
Hij komt uit stam 13 en zijn stokmaat is 1,64 meter. Ook Mans heeft een mooi constant SADO-examen afgelegd en heeft daarbij een totaalscore behaald van 75,5 punt. Heel veel succes, Ria, met het examen van Mans van de Gonda. Ja, gaan we ook hier verder met het tuigexamen van Mans van de Gonda. Ja, bedankt voor deze fantastische presentatie, Ria. Mooi om te zien hoe de hengsten ook de switch maken tussen het men-gedeelte en dan toch het tuigexamen. Geef hem nog een mooi applaus mee, deze Mans van de Gonda.
Bedankt Ria Emmans. Goed om te weten is ook dat de hengstenrapporten vanaf morgen al beschikbaar zijn op friso.com en kfps.nl. En vanaf dan zijn via Mijn KFPS ook al de proefbaringen beschikbaar. Dus achter de schermen is hard gewerkt om dit tijdig voor u klaar te maken, zodat u direct al kunt kijken welke hengst mogelijk goed past op uw merrie voor aankomend dekseizoen. En daar zien we de volgende hengst binnenkomen. Catalogus nummer 34, Nout T. van Sessing. Een 3-jarige hengst van Tiede 501. Zijn moeder is Vrouwtje T. van Sessing. En zij is een modelmerrie en sport AA-merrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar is meneer Tank uit Vragender. Nout heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Hij komt uit stam 50 en heeft een stokmaat van 1,66 meter. En Nout heeft ook een mooi zadelexamen afgelegd van maar liefst 82 punten. Heel veel succes, Udo, met het examen van Nout T. van Sessing. With number 34, Nout T. van Sessing, a star stallion of 3 years old, sired by Tiede 501. And his dam is Model Sport AA mare Vrouwtje T. van Sessing, sired by Bartelen 472. Nout has a kinship of 18.5%. He descends from mareline 50 and his height at withers is 1.66. In his saddle exam he got 82 points.
En dan mag ook Nout beginnen aan zijn tuigexamen. Ja, fantastische presentatie van Nout T. van Zessing. Geef hem nog een warm applaus mee. Mooi om te zien hoe de hengsten na deze 70 dagen er nog steeds zo fris en fruitig voor staan. En dat geeft mij de gelegenheid natuurlijk een groot compliment te geven aan de trainingsleider van dit CO, Henk Hammers, en de stalmanager Trudy Karsies. En zij zorgen er samen met het hele CO-team voor dat het de hengsten aan niets ontbreekt. En zij nauwkeurig in de gaten worden gehouden hoe zij zich voelen, zodat zij zich optimaal kunnen presenteren, zowel onder het zadel als nu in het tuigexamen.
En dan zien we de volgende hengst binnenkomen, nummer 20. En dat is Mason Jede. Mason is een 3-jarige zoon van Ulbran 502. Zijn moeder is de bekende Juwiel H. van Lutkepijem. Een model, sport, prestatie en dubbel A-merrie van Tjalle 454. Fokker is Taljede uit Vledder en samen met Tjalling de Boer zijn zij ook eigenaar van deze hengst. Mason heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Hij komt uit stam 50 en zijn stokmaat is 1,65 meter. En zoals ik al noemde, Juwiel H. van Lutkepijem, model sport dubbel A-merrie, werd op de centrale keuring kampioen fokmerries voor de Sjees. En halfzus van deze hengst, Christel Jede, een dochter van Alwin 469, is een kroonsport triple A-merrie en werd ook verdienstelijk uitgebracht in de sport. Moederlijn is dus erg kwaliteitsvol en de preferente stamboekhengst Beert 411 komt hier ook uit voort. Ria, heel veel succes met het examen van Mason Jede. With the number 20, you see Mason Jede, a 3-year-old son of Ulbran 502. And his dam is the model sport preferent prestatiemare AA Juwiel H. van Lutkepijem. And she is the daughter of a Tjalle 454. Mason Jede has a kinship of 18.1%. He descends from Mareline 50 and his height at withers is 1.65. Ja, en mag ook Mason verder met zijn tuiggedeelte.
Ja, bedankt Ria en Mason. En ook jullie maken nog een fantastische ereronde van onder een warm applaus van het publiek. En nog goed om te vermelden, Mason heeft een zadelexamen afgelegd met maar liefst een totaalscore van 88,5 punt. Waaronder een 8 voor de draf, een 8,5 voor de galop, een 8,5 voor houding en balans, een 8 voor souplesse, een 8 voor schakelen, een 8,5 voor impuls. Ja, dan maken wij ons op voor de volgende hengst die zijn men- en tuigexamen zal afleggen. Dat is catalogus nummer 54, Detmer van de Grijtpleets. En Detmer is een 6-jarige hengst van Nane 492. Zijn moeder is Renske Richtjevee en zij is een ster, preferente en prestatiemerrie van Olof 315. Fokker van Detmer is de heer Bouma uit Nes en eigenaar Age Okkema uit Siegerswoude. En Detmer heeft een verwantschapspercentage van 17,8%. Hij komt uit stam 30 en zijn stokmaat is 1,68 meter. En afgelopen jaar won hij in handen van Age Okkema de competitie voor de Sjees. En zijn volle broer Lutse van de Grijtpleets heeft eerder ook in het CO meegelopen. Detmer heeft een zadelexamen afgelegd met een totaalscore van 85 punten. Met maar liefst een 8,5 voor zijn galop, een 8 voor houding en balans, een 8 voor impuls en een 8 voor zijn stap. Heel veel succes Udo met het examen van Detmer van de Grijtpleets.
With number 54, Detmer van der Grijpleets, a star stallion of 6 years old. Detmer is a son of Nane 492 and his dam is Renske Ritjeve, a star preferent prestatiemare from Olaf 315. Detmer has a kinship of 17.8%. He descends from mare line 30 and his height at Withers is 1.68. His saddle exam, he reached 85 points. Ja, mag ook Detmer beginnen aan zijn tuigexamen. Ja, hartelijk dank Udo en Detmer van der Grijpleets. En geef hem nog een mooi applaus mee. Ja, en dan hebben wij alweer 7 presentaties gehad en nog 1 te gaan van
Jasper. En natuurlijk daarna de presentatie onder het zadel van Jeroen Pol. Daarna zullen wij een korte pauze houden en gaan wij verder met de KFPS Horses to Fly sportcompetities tuigen.
En daar zien we hem binnenkomen. De laatste hengst in het aangespannen gedeelte vandaag. Jasper. En Jasper is een 4-jarige zoon van Alwin 469. Zijn moeder is Hieke van de Peesterhoeve. En zij is een ster dubbel A-merrie van Pier 448. Fokker is de heer Lopers uit Alteveer. En eigenaar de heer Vos uit Wijk en Aalburg. Jasper heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij komt uit stam 99 en heeft een stokmaat van 1,67 meter. En Jasper was de topper bij het zadelexamen met een score van maar liefst 89,5 punt. Met een 8,5 voor draf, 8,5 voor galop, 8,5 voor houding en balans, 8 voor souplesse, een 8,5 voor schakelen en een 8 voor impuls. Heel veel succes, Ria, met het examen van Jasper. Number 55, Jasper, star stallion of 4 years old. Jasper is a son of Alwin 469, and his dam is a star double A mare from Pier 448. Jasper has a kinship of 18.2%. He descends from mare line 99 and his height at winners is 1.67. Ja, dan maken wij ons op voor het laatste tuigexamen vandaag. Zet hem op, Ria en Jasper.
Hey, we willen hem graag nog 1 rondje zien hoor, Ria. Ja, een fantastische presentatie van Jasper. Geef hem nog een heel mooi applaus mee en geniet nog even van deze laatste ereronde. Ja, geweldig Ria. Hartstikke bedankt voor deze mooie presentatie van Jasper. Ja, dan maken wij onze opwachting voor de laatste hengst. Deze wordt gepresenteerd onder het zadel Jeroen Pol. En Jeroen heeft de afgelopen 14 dagen deelgenomen aan het verkoortonderzoek hier in Exlo. En hierin is hij toegelaten door zijn uitmuntende scores in de dressuursport. Onder de kenners onder ons hoeft deze hengst nauwelijks introductie. Samen met zijn eigenaar en vaste ruiter Mark-Peter Spaan heeft hij op internationaal podium al veel bereikt. Op het hoogste niveau in de Grand Prix. Scores van tegen of over de 70%. De absolute top hier van de Friese paarden in de dressuur. Ja, daar zien we hem binnenkomen. Jeroen Pol, een 12-jarige zoon van Anders 451. Moeder van Jeroen is Tony W. en zij is een stermerrie van Volkert 353. Fokker is mevrouw Van Akenpol uit Grijpskerk en eigenaar Stalbaron Spaan uit Niebert. En Jeroen heeft een verwantschapspercentage van 17,15%. Een mooi laag verwante hengst. Hij komt uit stam 65 en zijn stokmaat is 1,69 meter. Maak u klaar voor de presentatie van Jeroen, waarbij wij gaan genieten van zijn kunsten onder het zadel, samen met Mark-Peter Spaan. Here you see Jeroen Pol, sport elite. He's a son of Anders 451,
out of Dam of Volkert 353. Jeroen is in the short examination, and thanks to his great sport results, he's a Grand Prix stallion of 12 years old, and he does his presentation with his rider Mark Peter Spaan. The kinship of Jeroen is 17.15%. His dam line is 65 and his heighted withers is 1.69.
Ja, hartelijk dank Mark-Peter Spaan voor deze mooie presentatie van Jeroen Pol. En ik zou zeggen, als je het aandurft, zou je nog een klein rondje voor de fokkers willen doen? Ja, geef hem nog een voorzichtig applaus mee, dames en heren. Jeroen Pol. En bedankt, Mark-Peter Spaan. Goed, dan zijn we aan het einde gekomen van het laatste deel van het verkort onderzoek. En het centraal onderzoek, de Hengstenkeuringscommissie, die zal de eigenaren nu bij gaan praten over hun bevindingen en het finale resultaat. Ondertussen houden wij een klein kwartier pauze hier in de baan en vervolgen wij het programma weer om 11 uur met de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen. Graag tot zo!
Test. Goedemorgen, dames en heren. Opnieuw welkom hier in deze schitterende hal in Exlo, waar we zo dadelijk zullen kunnen genieten van Friese tuigpaarden in het kader van de Horses to Fly sport indoor competitie, mede mogelijk gemaakt door de Bommelstein te Jouren en de Nieuwe Heuvel te Lunteren. Als eerste de eerste groep 4, 5 en 6-jarigen met 202 Koendert van de Boetemare van de hengst Nane 492 van Duco Sietsma uit Tulare in Californië met aan de leidsels Iris Sietsma. Dan met 85 Hoveniers Wester Verre van de hengst IJssen 489 van de stoeterij Hovenier Wester te Jerkgaast met aan de leidsels Linda Wester. Onze ringmeester mevrouw Ria Hettinga zet ze op de juiste plek. En dan begroeten wij met 73 aan de wagen Gilbert von Seenland van de hengst Epke 474 van Ralf Moenitsk in Hozena met aan de leidsels Richard Hofstra. Aanwezig blijft de familie Zijlstra met Daan van het Blokland. En dan verwachten we zo dadelijk met 4 aan de wagen GPD Heine van kampioenshengst Johannes 484 van de Friese kraamstal van de Vierhoeken te Sibrandaburen, gereden door Jelte Hoekstra. 18 Vrijheid van de Stjelpdiek van de hengst IJssen 489 in eigendom bij Elbert Wim Andela uit de Wels Rijp, gereden door Hiltje Holtrop. En last but not least, Hidde van Skarren met 119 aan de wagen van de hengst Marcus 491 in eigendom bij en gereden door Leslie Agricola uit Scharsterbrug. Dan hebt u het hele veld compleet. De eerste groep 4, 5 en 6-jarigen
in het kader van de sportcompetitie Horses to Fly 2023-2024. Zoals gezegd, mogelijk gemaakt door de firma Bommelstein. De fokkerij, de stoeterij van Jaap van der Meulen te Jouren. En de Nieuwe Heuvel, bekende hengstenstation in Lunteren van de familie Volmer. De jury bestaande uit mevrouw Esther Reen en de heer Gerard Lokhorst. En het gezelschap wordt gecompleteerd door Harry de Jong in zijn functie van arbiter. En hij heeft ondertussen de inspectie van deze eerste groep, die dus een reguliere wedstrijd gaat rijden. 2 ronden rechts, 2 ronden links. En vervolgens gaan ze de baan verlaten en verwelkomen wij aansluitend de tweede groep. Het zijn tot afrijden is gegeven en we gaan eens kijken hoe het met de kwaliteit in deze groep staat. En geniet u vooral eventjes mee. Geef elkaar de ruimte en rijd niet te snel. Het is geen snelheidswedstrijd, maar we willen die paarden natuurlijk zo optimaal mogelijk kunnen bewonderen in een mooi gelijkmatig tempo. En ook dit spektakel natuurlijk via de livestream thuis te bewonderen. We willen natuurlijk graag het traditionele beeld. Een mooi Fries paard met een mooi rijk front. Een grijpend voorbeen en een sterk ondertredend achterbeen. En vanwege de grote aangifte voor deze groep is besloten om het in 2 groepen te laten verrijden. Waarna wij de finale aansluiten tussen de beste 8 paarden gaan rijden. Dank u wel, deelnemers. U mag overgaan in stap en de piste verlaten. Overgaan in stap en u kunt de piste verlaten en hoort straks via de geluidsinstallatie of u gerechtigd bent deel te nemen aan de finale. Dat was dus de presentatie van de eerste groep. Er zullen ongetwijfeld een aantal paarden uit deze groep straks terugkomen voor de finale. En dat hangt natuurlijk ook sterk af van de kwaliteit in de tweede groep. Eveneens dus 4, 5 en 6-jarigen. En in afwachting van de komst van de tweede groep kan ik u nog melden dat wij dus in Tolbert de eerste wedstrijd in deze competitie hebben kunnen beleven. Vandaag de tweede. En dan hebben we op 3 januari in Groningen de derde wedstrijd. En de finale vindt traditiegetrouw plaats tijdens de hengstenkeuring in Leeuwarden op 11, 12 en 13 januari.
Een populaire competitie, deze Horses to Fly competitie indoor, al een aantal jaren op de agenda, geeft ook de tuigpaardliefhebbers en rijders de gelegenheid om in de wintermaanden met hun paarden bezig te zijn en op wedstrijden uit te komen. Met natuurlijk ook daaraan gekoppeld voor het eindklassement een heel aantrekkelijk prijzenpakket. Maar met name ook voor sommige liefhebbers de gelegenheid om jonge paarden uit te proberen. De kwaliteit in deze groepen is heel divers. Er lopen jonge groene paarden tussen, maar er lopen ook paarden tussen die al op nationaal niveau zijn uitgekomen. Zowel in de limietklasse als in de ereklasse. Dus wat dat betreft is de kwaliteit wat wisselend. En we gaan vol belangstelling kijken wat de tweede groep ons te bieden heeft op dat punt. Opnieuw 6 deelnemers, waaronder een heuse goedgekeurde stamboekhengst in dit geval. Voor de liefhebbers Gosse 526 zal zo dadelijk ook in deze competitie zijn opwachting gaan maken. De zoon van Nane 492. En dat is voor de organisatie ook een mooie opsteker. Dat ook eigenaren van stamboekhengsten die hengsten op dit soort wedstrijden voor het voetlicht brengen. Natuurlijk hebben we allemaal kunnen genieten van de hengsten die we tot dusver vanmorgen, de aspirant nieuwe stamboekhengsten die we hebben kunnen bewonderen. En waar zeker een aantal zeer talentvolle voor de tuigpaardliefhebbers toekomstige toppers zitten. We hebben kunnen genieten van fantastische verrichtingen in de tuigproef. Wat dat betreft een hele mooie, talentvolle groep. Die wat dat betreft denk ik wel een beetje kwalitatief ruim boven het gemiddelde te noteren valt. Een belofte voor de toekomst derhalve. Dan begrijp ik dat de paarden tweede groep compleet is en dat hij zo dadelijk hier in de piste zijn opstelling en zijn optreden gaat aanvangen. En ondertussen staat de jury klaar. En omdat de heer De Jong in Tolbert ook al heeft gejureerd, fungeert hij vandaag alleen als arbiter. En vormen Gerard Lokhorst en Esther Reen de jury. Met 205 aan de wagen. GPD Fokke van de hengst Nane 492. In eigendom van en gereden door Anneke van der Staal in Poppingawier. Dan 122 Gosse 526 van de hengst Nane 492. Van de familie Kleinstra in Groningen, gereden door Radboud Kulsdom. 166 Gerrit RV van de hengst IJsse 489. Van de combinatie Chardon en Bradshaw en de KCF Farms. De Jorwert met aan de leidsels Jelmer Chardon. 307 Lana van de Nijmoane van Nane 492 van José Mulsegel uit Drachten, gereden door Suzanne Wind. 416 Fokelien TJ van Mewes 438 van Stefanie Dietrich uit Meinerhagen en Hamstra is de rijder. En tenslotte 191 Kjeld van Stal de Berkmeer van de hengst Nane 492. Zoals gezegd van Stal de Berkmeer uit Opdam, gereden door Jalmer de Groot. En daarmee is deze tweede groep compleet in de piste. 2 dames moet ik zeggen.
En dan gaat de heer De Jong ondertussen de inspectie voor zijn rekening nemen. En gaan we zo dadelijk genieten van deze tweede groep deelnemers aan de Horses to Fly competitie 2023-2024. En uiteraard hetzelfde als in de eerste groep. We rijden de wedstrijd. U wordt verzocht in stap de piste aansluitend te verlaten. En vervolgens hoort u via de microfoon welke combinaties of tot de finale zijn toegelaten dan wel uitgenodigd. Uw attentie voor Anneke van der Staal. En natuurlijk voor Gosse 526. Gerrit R.V. Die nog even zijn balans moet vinden. Wat jongere paarden dus. En dan gaan we met Anneke van der Staal aan het hoofd van Hand veranderen. En de overigen uiteraard volgen. Veel kwaliteit in deze groep. Paarden met veel beweging zoals we dat graag zien. Kleine verschillen, moeilijk derhalve voor de jury. Altijd weer genieten van onze Friese parels voor de concourswagen. Hier zeker in Exlo. Graag geziene gasten tijdens het eindexamen van de jonge selectie Friese hengsten. En onderwijl zij de jury nog druk aan het overleggen. De jury heeft genoeg gezien. U kunt overgaan in stap en de piste verlaten. Dan hebben we zo dadelijk eerst een intermezzo, waarvoor ik de microfoon uiteraard met alle genoegen weer ter beschikking stel van Jeannette Dam, naar ik aanneem. En ondertussen geeft dat de jury gelegenheid om de finale lijst straks aansluitend na dit intermezzo, om die samen te stellen. En dan horen de deelnemers zo dadelijk via de microfoon wie van hen zijn gerechtigd deel te nemen aan die afsluitende finale van de 4, 5 en 6-jarigen Friese paarden in het kader van de Horses to Fly competitie 2023-2024. En de finale, zoals gezegd, in januari tijdens de hengstenkeuring te Leeuwarden.
Dan heb ik de deelnemers voor de finale uit de eerste groep. Let u op, 202 met Iris Sietsma, 85 met Linda Wester en 73 met Richard Hofstra. Dan uit de tweede groep 122 met Radboud Kulsdom, 166 met Jelmer Chardon, 307 met Suzanne Wind, 416 met Harm Hamstra en tenslotte 191 met Jalmer de Groot. Herhaal ik ze voor u: 202, 85 en 73. En vervolgens uit de tweede groep 122, 166, 307, 416 en 191. Dat zijn de finalisten zo dadelijk voor de jonge Friese tuigpaarden 4, 5 en 6 jaar. Nou, nog even een korte pauze, want het aangekondigde intermezzo, dat wordt eventjes later. Excuus daarvoor. Maar dat heeft verder geen gevolgen voor het programma. Alleen dat we nu eventjes de paarden die net hebben gelopen in de laatste groep even de gelegenheid bieden om ook even op adem te komen voordat ze tegen de 3 uit de eerste groep in de finale om de prijzen gaan rijden. Tot zo. Misschien heb je wel even een muziekje op de achtergrond, Liewe Koopmans. Onze ringmeester betreedt de piste, Ria Hettinga. En dat betekent dat we zo dadelijk de finale gaan rijden in het kader van de Horses to Fly competitie voor 4, 5 en 6-jarige Friese tuigpaarden voor de concourswagen. Met 202 Koendert van de Boetemare met Iris Sietsma, 85 Hoveniers-Wester Verre. En daar komt hij, Hoveniers-Wester Verre met Linda Wester. '73, Gilbert von Zeenland met Richard Hofstra. '122, stamboekhengst Gosse 526 met Radboud Kulsdom. 166, Gerrit R.V. met Jelmer Chardon. 307, Lana van de Nijmoine met Suzanne Wind. Harm Hamstra met Fokelien T.J.
En tenslotte, als alles goed gaat, Kjeld van Stal de Berkmeer met Jalmer de Groot. Wat een prachtige groep finalisten in het kader van die al gememoreerde competitie. Mogelijk gemaakt dus door Horses to Fly, internationaal opererend bedrijf voor paardentransport in de luchtvaart, Stoeterij Bommelstein te Haskerhorne en de Hengstenstation de Nieuwe Heuvel te Lunteren. De spanning is van de gezichten te lezen, want nu gaat het gebeuren. De finale zo dadelijk. 8 Friese tuigpaarden in de strijd om de geldprijzen hier vandaag in Exlo. En geniet u en doet u maar eventjes mee. En kijk eens naar de kwaliteit. Dames en heren in een felle strijd verwikkeld om de hoofdprijs in deze groep. Mooie gedragingen en ruime bewegingen, veel front. Het Friese paard in deze discipline, het showpaard bij uitstek. En mevrouw Esther Reen en Gerard Lokhorst kunnen hun hart ophalen aan de kwaliteit in de breedte bij deze finale. En u als publiek zou zeggen, doet u mee en moedig uw favoriet aan. Een felle strijd zijn intussen van hand veranderd op aanwijzing van onze ringmeester. En de strijd komt in de beslissende fase. Wie gaat hier als eerste binnengeroepen worden? En de strijd is ongemeen fel en spannend. ...122 mag opstellen. 191, 416, 202, 73, 166, 85 en 307. Ik herhaal. 122, 191, 416, 202, 73, 166, 85 en 307. Dat is het klassement op dit moment. Enige verwarring over de andere wijze van opstellen. Ik herhaal nog even de stand voor u. Aan kop dus 122, dan 191, 416 en 202, 73, 166, 85 en 307.
Maar de strijd is natuurlijk nog niet voorbij. En die gaat tussen 1 dame en 3 heren. En zij gaan in de finale, in de overkamping, de eerste prijs betwisten. En op dit moment aan de leiding de stamboekhengst Gosse 526 met Radboud Kulsdom. En natuurlijk gaat Jalmer de Groot en Harm Hamst, die gaan proberen om die prijs in de wacht te slepen. Maar ze krijgen felle concurrentie van Iris Sietsma. De enige dame in deze finale. Wie gaat die strijd winnen? Wordt dat Gosse? Wordt dat Kjeld? Of wordt dat Vokelien T.J.? Of gaat die Dekselse Iris Sietsma met de hoofdprijs aan de haal? Laat u zich maar even horen. In de beslissende fase worden de prijzen verdeeld zo dadelijk. En wat is de strijd? Ongemeen spannend, dames en heren. Wie grijpt hier de winst? Dan komen ze nog een keer voorbij de jury. En het goud en de winst, die is voor stamboekhengst Gosse 526. Dan 191, 202 en 416. 122, 191, 202 en tenslotte 416. Wat een fantastische finale. En wat werd er gereden door die ene dame die in elk geval toch nog een plekje winst heeft geboekt. Die Dekselse Iris Sietsma. En dan gaan we natuurlijk zo dadelijk eens even horen naar het commentaar van de jury bij monden van Gerard Lokhorst. Ja, dames en heren. Oh, sorry, het gaat wat hard. U hebt gezien dat wij 4 paarden hebben laten overkampen in deze rubriek. We hebben op kop gezet 122. Het paard wat heel mooi werd voorgesteld. Mooi voorbeen, goed in de houding. Achter goed onderplaatsen. Alleen een beetje jammer van een beetje niet een stille staartdracht. Als commentaar op deze plaatsing. 191 ook een compleet paard met een mooi front. De wedstrijd werd uiteindelijk net wat lang om het vol te kunnen houden. Maar een verdiende tweede plaats. Dan 202 hebben we nog laatst nog gewisseld met 416. Soms had hij een takmatig foutje. En dat was de reden dat hij op de derde plaats kwam te staan. Voor de rest mooi front, goed voorbeen. Maar het takfoutje hebben we eens meegerekend. Een 416 had eerst op 3 staan, toen later naar 4 toe. Omdat het achterbeen niet meer goed voldoende onder de massa kon komen. Vandaar de reden dat wij op plaats 4 hebben neergezet. Dankjewel Gerard Lokhorst voor je commentaar. Moet ik toch eventjes bij Radboud Kulsdom informeren hoe dat voelt om je tweede wedstrijd. Want in Tolbert was je nog tweede, dacht ik. En dan win je hier afgetekend even in die mooie hal hier in Exlo. Wat voor gevoel geeft dat? Ja, dat geeft een geweldig gevoel natuurlijk. En natuurlijk een geweldige hengst van familie Kleinstra ervoor. Dus ja, en een super publiek eromheen. Dus het kan niet stuk. En eigenlijk een klein beetje een thuiswedstrijd met een beetje fantasie.
Ja, 3 jaar terug wel. Nou, het is je van harte gegund en het is natuurlijk fantastisch dat je met zo'n goedgekeurde stamboekhengst aan zo'n competitie meedoet. Want ja, straks in Leeuwarden in de finale, ja, dan moet hij ook lopen en dan moet hij natuurlijk ook in de keuringsbaan lopen. Ja, dat wordt nog even spannend. Nou, in elk geval gefeliciteerd. Dankjewel. Goed zo, dames en heren. We gaan genieten van de ereronde als de prijzen zijn uitgereikt. En dan maken we ons op voor een ereronde met een fantastische winnaar. Fantastisch, deze Gosse 526 van de familie Kleinstra in Groningen. Die hier in Exlo het grote geld grijpt. En doet u maar eventjes mee. Nou, daar zijn ze alweer. Mijn grote vrienden van Status Quo. Felicitaties voor Radboud van Kulsdom, voor Jalmer de Groot, voor Iris Sietsma, Harm Hamstra, Richard Hofstra, Jelmer Chardon, Linda Wester en natuurlijk ook Suzanne Wind. And whatever we want Friese tuigpaarden. Zo simpel is het, dames en heren. Komen we straks na de pauze met nog een aangespannen rubriek in het kader van de Horses to Fly competitie bij u terug met de Young Riders. Competitie voor de Young Riders, die gaan we dus beginnen om 12:30.
Goed, dames en heren, daar zijn we weer voor de Young Riders competitie die zo dadelijk gaat beginnen. Ooit bedacht bij de Nederlandse Hackney Club. Een initiatief om jonge mensen aan het tuigen te krijgen, kennis te laten maken met de tuigpaardensport. Op enig moment overgenomen door de VERT, de Vereniging van Eigenaren en Rijders van Tuigpaarden. En last but not least ook door de vereniging Het Friese Tuigpaard. In het leven geroepen om ook met name Friese jongeren in aanraking te laten komen met het rijden van Friese paarden in de tuigpaardensport. 7 in getal zullen ook hier zo dadelijk in deze fraaie accommodatie in Exlo hun opwachting maken. De jury staat klaar. Mevrouw Esther Reen, Gerard Lokhorst en Harry de Jong, waarvan de laatste vandaag als arbiter fungeert. En natuurlijk zien we ook die jongrijders zeker weer in Groningen en in Leeuwarden voor de finale. Als eerste GPD Wart van de hengst Torben van de Friese kraamstal van de Vijfhoeken uit Sibrandenburen met Jelte Hoekstra. ...199 Wikker de Wik van Hielpen. Een jonge Torben 466 van Marit en Jilles de Vries in Hinderlopen, gereden door Janneke Volkertsma. Dan Diesel Galloper van de hengst Omer 493 van Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs, gereden door J.R. Bouwman. ...245 Cecilia von Greifenstolz van de hengst Bartele 472. In eigendom bij Ralf Reinhardt en die woont in Duitsland, in Brussel om precies te zijn. En gereden door Lieke Lux 416. Vokeling T.J. stamt af van de hengst Mewes 438 van Stefanie Dietrich in Meinersholz in Duitsland. Gereden door Lucas Hoeksma. Dan met 26 aan de wagen zo dadelijk. Hier is Durk van de hengst Tjalle 454 van eigenaar Jan Eppinga in Ureterp, gereden door Sam Oudhoff. En tenslotte 159 aan de wagen, Vrouwtje C. van meervoudig kampioen Norbert 444 in eigendom bij familie De Wit in Heemskerk, gereden door Rinske Engelsma. En daarmee is het gezelschap Young Riders, jonge mensen die dus kennis maken met de tuigpaardensport, is het gezelschap compleet. En ondertussen is ons jurylid, de heer De Jong, al begonnen met de inspectie van de aanspanningen. Hij ziet toe op de juiste wijze van aanspannen, eventueel op het gebruik van ongeoorloofde hulpmiddelen. Dat is kort samengevat de taak van de arbiter.
En ook de jongrijders maakten hun opwachting een aantal weken terug in Tolbert. Hun eerste wedstrijd ook in deze Horses to Fly competitie. Die ook in het geval van de jongrijders mogelijk is gemaakt door Stoeterij Bommelstein te Haskerhorne. De Nieuwe Heuvel te Lunteren. En uiteraard het internationale transportbedrijf voor wat paardenvervoer door de lucht betreft. Horses to Fly in Jistrum. Zij, alle drie, die partijen, maken deze sportcompetitie voor Friese paarden mogelijk. Uw attentie voor onze jonge talenten in de aangespannen sport. En geef elkaar de ruimte om je paard zo optimaal mogelijk aan de jury voor te stellen. En let vooral op het tempo. Het is geen hard draafwedstrijd. Het gaat om een show-element. Zodat paarden mooi op eigen benen hun beste beentje voor kunnen zetten. Vier dames en 3 heren. En ze zijn intussen van hand veranderd op instignatie van onze ringmeester mevrouw Ria Hettinga. En beginnen aan het tweede deel van de wedstrijd. Waarbij zo dadelijk een voorlopige plaatsing plaats gaat vinden. En dan gaan we eens horen van de jury of er wellicht nog wordt overgereden. Opstellen 245, 307, 26, 416, 184, 199 en 159. Ik herhaal, 245, dan 307. Dan 26, 416, 184, of 4 in dit geval, 4. Op de 5e plek, Jelte. 4. Je staat in het programma met 184, maar je hebt op de wagen 4... Nog even voor de volledigheid de voorlopige plaatsing 245, 307, 26, 416, 4, 199 en 159. Goed, de strijd is nog niet beslist. We gaan overrijden tot en met 416. Die 4 combinaties. 2 dames en 2 heren, die gaan de strijd nogmaals aan om de winst in deze jongrijderscompetitie hier vandaag in Exlo. Met voorlopig aan kop Lieke Lux, dan J.R. Bouwman, dan Sam Oudhoff,
en Lucas Hoeksma. En nu wordt het spannend, dames en heren. Kijk eens naar dat mooie, fraaie beeld van deze 4 toppers in tuig. Met veel stijl gereden door deze jonge mensen. Die veelal ook ervaring hebben opgedaan bij de gevestigde orde in de tuigpaardensport. En dan gaan ze zo dadelijk nog een keer van hand veranderen. Dan komt de strijd nu zo langzamerhand in een beslissende fase. En de dames geven het niet cadeau en rijden voor wat ze waard zijn. En de winst die is voor Lieke Lux, 245. Het zilver voor Galloper, Diesel Galloper met J.R. Bouwman op 2. Dan 416. En tenslotte 26. Ik herhaal 245, 307, 416 en tenslotte 26. En luistert u eventjes mee naar het commentaar van onze jury, in dit geval mevrouw Esther Reen. Dankjewel Henk. Dit was een hele spannende strijd. Ik zei bij het begin van deze wedstrijd al tegen mijn collega, wat leuk om weer nieuwe gezichten te zien die toch weer enthousiast de tuigsport oppakken. De jeugd is de toekomst, dus dat is heel fijn om te zien. We hebben een mooie strijd gezien. Het was echt af en toe even een stuivertje wisselen. Op nummer 1 hebben we 245. Die liep eigenlijk een hele mooie constante koers. Dus die was voor ons duidelijk de winnaar. Op de tweede plek 307. Die werd af en toe een beetje vlug, maar heeft een hele mooie koers gelopen. En dan op de derde plek 416. Die hebben we even 1 plaats op laten schuiven met nummer 26, omdat hij toch net even iets meer tot dragen kwam. Nummer 26 werd een beetje vlug in het voorbeen, dus vandaar de 4e plek. Maar allemaal netjes gepresenteerd. Gefeliciteerd. Keurig verwoord. Dankjewel Esther Reen voor deze duidelijke uiteenzetting. Gaan we zo dadelijk natuurlijk afsluitend nog even genieten van de ereronde van deze jonge aanwas voor de vereniging Het Friese Tuigpaard. En als ik het goed heb, Lieke, dan grijp je hier voor de tweede maal de winst in deze competitie. Want je won ook in Tolbert, dacht ik. Ja, dat klopt. Nou, tevredenheid alom, denk ik. En het geeft alleen maar spanning richting de volgende wedstrijd in Groningen. Want dan ben je vast en zeker weer van de partij. Ja, zeker. We kunnen erop rekenen. Ja. Goed zo, gefeliciteerd. En we gaan eens kijken hoe die strijd zich gaat ontwikkelen de komende 2 wedstrijden. Een ereronde voor de winnares. Voor de tweede maal winst in deze jongrijderscompetitie. Diesel Galloper op 2. Vokalien T.J. met Lucas Hoeksma op 3. Dan Sam Oudhoff met Durk. Jelte Hoekstra met GPD Waard. En uw applaus voor al deze deelnemers in de jongrijderscompetitie hier vandaag in Exlo. Met een uitstekende winnares, Lieke Lux en Cecilia von Greifenstolz.
Een mooie afsluiting van deze competitie hier vandaag in Exlo. Dank voor uw attentie en belangstelling. En ik geef graag het woord zo dadelijk aan Jeannette Dam, naar ik aanneem. En anders aan Piet Bergsma, die voor de rest van het programma de microfoon van mij overneemt. En we zien u natuurlijk graag op 3 januari in Groningen. De jury, hartelijk dank. En we wensen u uiteraard een fijne voortzetting van deze dag.
Goedemiddag dames en heren en welkom terug. Het moment suprême. We gaan zo van start. Achter de schermen worden de hengsten klaargemaakt om voor de laatste keer hier in de baan te shinen voor jullie. Het moment waar we eigenlijk een jaar lang met z'n allen naartoe geleefd hebben. Vorig jaar begonnen bij de eerste bezichtiging, eind november, begin december. De tweede bezichtiging in januari. Natuurlijk de voorrijdagen afgelopen zomer. En het centraal onderzoek wat begin september gestart is. En na 70 dagen van intensief testen is dan eindelijk vandaag het moment waarop we bekend gaan maken welke hengsten zich vanaf vandaag officieel KFPS stamboekhengst mogen noemen. En hun dekbevret daarmee in ontvangst mogen nemen. Voordat de hengsten naar binnen komen geef ik nog even het woord aan Piet Bergsma, voorzitter van de hengstenkeuringscommissie. En hij zal nog even een kort woordje voor u doen. Ja, dankjewel. Dit is dan het hoogtepunt van de dag. U krijgt maar een woordje van mij te horen. Wij als het einde van het CO nadert zijn hoogtepunt. Wij zijn als hengstenkeuringscommissie en verrichtingsjury hebben dit jaar ook erg veel plezier aan deze hengsten beleefd. We hebben een 9-tal hengsten goedgekeurd, ze zijn allemaal geslaagd. Ik wil hier dan ook mijn collega's gaan bedanken. Ellen en Corrie, dit was weer een goed team samen. Ook de verrichtingsjury wil ik daarbij bedanken. Gottien en Hergen, ook was weer een fijne samenwerking. We hebben een positieve discussies gehad en we zijn er ook heel goed uitgekomen. Henk Hammers was het eerste jaar als trainingsleider. Helemaal goed. We hebben heel goed samengewerkt en ook de hengsten stonden de puik voor. De dames, de ruiters, heel goed de hengsten weer voorgesteld en jullie feedback hebben we ook positief meegenomen. De gastruiters, Frans en Marten, met jullie commentaar konden we ook weer hele goede cijfers samenstellen. De menners Udo en Ria en Lubbert als invaller, ook zij hebben hun steentje hier aan bijgedragen. En dan onze stalmanager. Wat heeft ze weer goed werk verricht. Die hengsten gaan haar missen, denk ik. Ze stonden de puik voor en heel goed gevoerd. We hebben, ik probeer geen mensen te vergeten, maar we hebben onze Monique. Zij was van het jaar voor het eerst bij ons en Monique moet blijven, hebben we gezegd. En dan nog Marijke, ik wil jou niet vergeten. Jij had de belangrijke taak om mensen teleur te stellen. Dat is ook niet altijd het fijnste baantje. Ik vergeet nu vast nog wel een aantal mensen, maar ik wil iedereen bedanken die ons hebben bijgestaan en ook het positief hebben meegedragen aan deze goede groep. Ik kan ook vermelden dat we dit jaar van de hengsten 8 zijn er dragenvrij. Het zijn allemaal hele goede dieren uit goede moederlijnen weg, dus we zijn heel tevreden dit jaar. We hadden graag wat meer bloedspreiding willen aanbrengen, ook in het verwantschap. Maar dat kon je op de eerste bezichtiging eigenlijk in de catalogus al zien dat er niet in zat. Gelukkig hebben we wel in de moederlijn heel veel spreiding kunnen aanbrengen. Ze hebben alle 9 een verschillende moedersvader. Nou, en dan gaan we ze nu allemaal één voor één bekijken. Dank u wel. Bedankt Piet voor deze mooie korte toelichting. Alle hengsten mogen hier op de AC-lijn worden opgesteld met het hoofd
niet naar de kantine, maar juist naar de overkant. Zodat de livestream de hengsten ook mooi kan bezichtigen. Altijd mooi hoeveel mensen er via de livestream meekijken. En dat waarderen we enorm. Dus publiek, voel je vrij om even naar de overkant van de bak te gaan. Om de hengsten mooi van voor te kunnen bezichtigen. Piet gaat ze één voor één toelichten. Ik begin met de oudste. Dat is Jeroen Pol. Jeroen Pol is aangewezen voor de hengsten voor deze CO via het verkorte onderzoek. Jeroen Pol heeft heel goed gepresteerd in de sport. Jeroen Pol blijft Jeroen. Het wordt Jeroen 535. Het is een Anders Volkert uit een sterpreferente en dan hebben we model Mary. De hengst heeft een goede moederlijn en een verwantschap van 17,2. De hengst heeft veel front, een voldoende edelhoofd, een iets gezonken middenstuk, een lang kruis en de hengst zou wat ruimer mogen stappen. In draf aan de hand is hij wel voldoende opwaarts. Hij wordt goedgekeurd. Dan krijgen we Detmer van de Grijtplaats. Detmer heet in het vervolg Elger 536. Het is een Nane keer Olaf keer sterprestatie uit een goed fokkende moeder. Zijn verwantschap is 17,8. Ook deze hengst heeft al het een en ander gepresteerd in de sport buiten het CO. In het CO viel zijn stap en galop onder het zadel heel positief op. Aangespannen in de draf en onder het zadel zou hij in draf iets meer gedragen mogen zijn. Het is een zeer rastypische hengst met veel behang. Het hoofd mag wat edeler en zijn horizontale bouw valt ook op. Een sterke bovenlijn en correcte kruisligging. Ook deze hengst gaat de dekdienst in. Dan krijgen we Jasper. Jasper heet in het vervolg Jeppe 537. Het is een Alwin Kepier uit een AA-stermerrie met een moederlijn met goede fokmerries. Zijn verwantschap is 18,2. Jeppe is rastypisch, heeft een voldoende edelhoofd met veel behang, een verticale hals. Hij is lang gelijnd met een sterke bovenlijn. Het kruis is iets hellend. Het voorbeen is wat Frans, daar zou u in de fokkerij een beetje rekening mee moeten houden. Tijdens het onderzoek zou hij daarom ook bovengemiddeld moeten presteren. Nou, ik denk dat we dat allemaal hebben gezien. Hij was bovengemiddeld. In draf heeft hij heel veel souplesse en gedragenheid. En in galop is hij opwaarts met veel techniek. Een echte allrounder. Hij is goed in alle disciplines. Hij mag ook de dekdienst in. Dan krijgen we Nout T. van Sessing. Hij heet nu Nick 538. Het is een Tide keer Bartle, een modelmerrie AA Sport uit een goed fokkende merrielijn. Zijn verwantschap is 18,5. Nick is rastypisch met veel front, een iets zware hoofd-halsverbinding. Hij heeft een sterke bovenlijn met een goede kruisligging. Hij is heel correct op zijn beenwerk. Tijdens CO viel hij zijn vriendelijke karakter op. Zijn stap, zowel onder het zadel als aangespannen, veel ruimte. In draf veel buiging en het achterbeen zou zijn voorbeen daar iets meer mogen wegzetten. Galop is opwaarts met veel sprong. Gaat ook als dekhengst de wereld in. Melle van der Brink is nu Martinez 539. Is een Tide uit een stermerrie van Sipke, daarachter Heinze en een sterpreferente merrie. Een interessante moederlijn. Zijn verwantschap is 17,8. Martinez is een voldoende rastypische hengst die wat langer gelijnd zou mogen zijn. Hij is wat zwaar aan de voorkant.
De lendenpartij is sterk en is breed. Correct op beenstanden, zowel voor als achter, hard en droog beenwerk. Tijdens CO is hij heel constant in alle 3 gangen. Hij heeft veel souplesse, ruimte en kan gemakkelijk schakelen. Ook Martinez gaat de dekdienst in. Dan krijgen we meneer M. van der Sprong. Meneer M. van der Sprong gaat nu door het leven als Murk 540. Het is een Teun, Keer Lodewijk uit een kroonmerrie AA. Daarachter een sterpreferente merrie van Jasper, verwantschap 18.0. Murk heeft een edel hoofd, zou iets meer nek mogen hebben. Hij heeft een lange hals en heeft veel jeugduitstraling. Het is een luxe, fijn gebouwde hengst. Het beenwerk is fijn, hard. Hij is iets sabelberig, wel heel correct. Tijdens CO toonde hij veel inzet en liet zich fijn bewerken. De stap is taktmatig, ruim en goed door het lichaam. De draf is hij heel lichtvoetig met veel balans en ruimte met goed achterbeen. De galop is opwaarts, kan daarin ook al goed schakelen. Ook Murk gaat de dekdienst in. Manno van Burmania is nu Manno 541. Zijn vader is Vonger. Hij komt uit een sterpreferente merrie van Andries. Daarachter weer veel preferente merries in zijn pedigree. Verwantschap is 17.7. Hij heeft als opmerking dat hij enkele witte haren voor zijn hoofd heeft. Maar deze haren zijn zowat te tellen, het zijn er maar een paar en op een geoorloofde plek. Manno is de eerste zoon van Vonger. Hij is een sterk gebouwde hengst met voldoende rasuitstraling. De hals is lang en komt iets diep uit de borst. De bovenlijn is sterk met een brede lendenpartij en een lang iets hellend kruis. Het beenwerk is wat grof, maar wel droog. Tijdens de CO viel de werkwilligheid van deze hengst op, die heel veel instelling heeft om te werken. En je kon zien dat deze hengst met de week vooruit ging. Het is nog een jonge hengst, dus hij gaat vast nog in kracht winnen. Dan hebben we Maison Jede. Maison Jede wordt Menso 542. Het is een Ulbraan uit een model sportprestatie uit een zeer sterke moederlijn. Achter deze hengst zit een zeer sterke moederlijn achter deze hengst met heel veel preferente bloed in zijn pedigree. Verwantschap is 18.1. Menso is een jeugdige hengst met veel rasuitstraling. Hij heeft een edel hoofd, iets zware hoofd-halsverbinding en hij mag iets opwaartser gebouwd zijn, maar is nog in de groei. In bovenlijn met een brede lendenpartij, een sterke bovenlijn met een brede lendenpartij, een iets hellend kruis en hij is licht onderstandig, ietsje sabelbenig. Paard heeft wel hard en fijn droog beenwerk. Tijdens het CO heeft hij veel instelling, is hij fijn om mee te werken. De stap is ruim en taktmatig, in draf veel tact en balans. Met veel zweefmoment. De galop is opwaarts en ook met veel schakelend vermogen. Deze hengst gaat ook de dekdienst in. En we eindigen met Mans van der Gonda. Deze heet in het vervolg Mans 543. Het is een teun uit een stermerrie van Norbert. Daarachter een grootmoeder en overgrootmoeder. Allemaal sterpreferent, dus veel preferent. De verwantschap is 18.7. Mans is een hengst met een edel hoofd, heeft een lange hals. Schouder is ietsje stijl, een sterke bovenlijn, ook een gewenste kruisligging. Paard is hard en droog in zijn beenwerk, is makkelijk. Mans kan goed stappen, heeft een ruime stap over hem. In het zadelgebeuren had hij wat moeite om zich nog te dragen. Het zijn
Het is ook weer een jonge hengst die nog aan kracht moet winnen. In het aangespannen gedeelte, dat ging hem wat gemakkelijker af. Hij ging daar ook in opwaarts lopen en ging ook veel buigen in zijn spronggewrichten. Ook mans 5-4-3 gaat de dekdienst in. Wat opviel in deze lichting, het zijn 6 3-jarige paarden. En de andere 3 zijn een beetje ouder. Maar 6 jonge paarden die het toch geweldig hebben gedaan in de verrichting. Dit was mijn woordje. Hier kunt u het mee doen. Ja, een mooi applaus voor Piet. Bedankt Piet voor de mooie toelichting van de hengsten. Dan is nu het moment voor de eigenaar en de fokkers van de paarden om bij ons in de baan te komen. Ga bij uw prachtige hengst staan om hier in de bloemen gezet te worden. Dus kom allemaal de bak in en geniet van dit mooie moment. Hier doe je het natuurlijk allemaal voor, zeker als fokker. Wat is er nou mooier dan je eigen dekhengst hier te fokken? En als eigenaar hier trots naast je eigen KFPS stamboekhengst te mogen staan. Dus zoek je hengst op en dan nemen wij van dit moment om u heerlijk in de bloemen te zetten. De bloemen worden uitgereikt door ons bestuur. Giel Jansen, vicevoorzitter. Frank Fokkens, de nieuwe bestuurslid, waar we heel trots op zijn. Jan Rijmakers, toezichthouder van het CO en actief als adviseur bij het bestuur. En natuurlijk Marijke Akkerman, directeur van het KFPS.
dan ook graag alle medewerkers van het CO hier de baan in. Trudy, Henk, alle Amazones, Menners, Astrid Bos, veterinair. Wees hier allemaal welkom. En dan geef ik het woord aan Jan Rijmakers, die ook jullie hier even in de bloemen zal zetten. Dankjewel. Dames en heren, ik wil graag namens het bestuur een kort woordje tot jullie spreken. Ik wil bedanken, of in ieder geval beginnen met jullie te bedanken dat jullie met zo'n grote getalen hier naartoe gekomen bent. Daar zijn wij heel blij mee. En waar wij ook heel blij mee zijn, dat is dat we op een hele plezierige manier dit centraal onderzoek hebben kunnen doen. En ik wil dan toch als eerste beginnen door namens het bestuur alle fokkers en eigenaren te feliciteren met hun hengst die goedgekeurd is. Het is een prestatie om als eerste jaar in 1 jaar tijd 9 hengsten te kunnen goedkeuren. Daar zijn wij heel trots op. Als ik kijk hoe dat dit centraal onderzoek verlopen is er in het begin best een beetje spanning geweest, maar wij hebben heel fijn samen kunnen werken. Op een hele fijne manier. Vele vrijwilligers die hier aan hun bijdrage hebben geleverd. En ik wil dan ook beginnen met het ruiterteam, waarvan vandaag 2 dames aanwezig zijn. Dat is Margot Arkema, Simone Bentum, Stephanie Berends en Joyce Dekker, die de paarden voortreffelijk gereden hebben. Een applaus voor de ruiters. En daarbij aansluitend hebben we natuurlijk ook het menteam, bestaande uit Udo de Haan en Ria Hettinga, die dit jaar, Ria in ieder geval voor het 2e jaar, de paarden meegereden heeft. En Udo al heel veel jaren. Heel hartelijk dank voor jullie bijdrage. Dan het veterinaire team met als aanspreekpunt voor ons, voor de hengstkeuringscommissie Astrid Bos. Heel hartelijk dank, die heel deskundig altijd het bestuur voorziet van haar bevindingen. En dan hadden we ook als dierenarts in dienst Willem Stolkwijk. Maar die is nu niet aanwezig, maar in ieder geval ook die heel hartelijk dank. Dan hebben we dit jaar voor het eerste jaar een andere trainingsleider in de persoon van Henk Hammers. Henk, je hebt het voortreffelijk gedaan, op een hele fijne manier samen kunnen werken met alle medewerkers. En je hebt een heel mooi koppel hengsten hier af kunnen leveren. Super, bedankt. En wie zouden wij zijn als we geen mensen hebben die de paarden iedere dag met heel veel zorg bekleden en die ze echt gaan verwennen in de persoon dit jaar en vorig jaar trouwens ook al, Monique Amico. Toch of niet? Ja, Monique. Nee. Trudy Karsies, sorry, die de paarden het hele traject voortreffelijk verzorgd heeft. En die er zelfs zo bang voor was de laatste dagen dat ze nog een blessure op zouden lopen. Dat ze niet meer in de buitenbak mochten, maar dat ze zelf handmatig ging stappen. Voortreffelijk. En ze is dit jaar dus geassisteerd door een stagiaire in de vorm van Nienke. Hartelijk dank. Dan wil ik natuurlijk ook bedanken onze medewerker van dienst Monique. Die ook iedere keer als er ergens iets te doen was, aanwezig was. En die ook alles voor ons heel keurig geregeld heeft. Alle afspraken, alle verslagleggingen. Monique, super gedaan. Hele mooie rapporten. Dankjewel. En dan hebben we natuurlijk de mensen waar wij heel afhankelijk van zijn. Dat zijn de dames en heren van de
de hengstkeuringsjury. Piet, Corrie en Ellen, heel hartelijk dank door jullie deskundigheid en de manier waarop jullie de paarden beoordeeld hebben. En ook iedere keer de communicatie met de eigenaren. Voortreffelijk gedaan, heel hartelijk dank. En dan hebben we natuurlijk ook onze verrichtingsjury, die hier vandaag vertegenwoordigd is. Gotien Sipsma, ook Gotien, heel hartelijk dank voor jouw deskundige oordeel naar de jury toe, maar ook naar alle mensen toe. En wat wij natuurlijk niet mogen vergeten, de medewerkers van ons kantoor. Marijke met haar team, heel hartelijk dank voor alle zorgen die jullie aan dit centraal onderzoek hebben besteed. En ik zou graag hebben dat we dat volgend jaar weer op eenzelfde manier zouden kunnen. Iedereen, heel hartelijk dank voor ieders bijdrage. Voor de belangrijkste activiteit van ons stamboek. Het goedkeuren en het voordragen van de nieuwe vaderdieren. Allemaal heel hartelijk dank. Last but least, Piet, Jan, toezichthouder voor deze CO. Willen we je ook ontzettend hartelijk bedanken voor je toezicht en voor je enthousiasme. En ook voor jou natuurlijk een mooi bloemetje. Dank u wel. Heel hartelijk dank allemaal en dank Jan voor de mooie woorden aan het team. Graag maken we van deze gelegenheid nog even gebruik om een mooie foto vast te leggen van dit moment. Dus neem plaats in de rij. En ondertussen mogen de hengsten rustig in stap de baan verlaten. Zodra het fotomoment geweest is, dan mogen jullie uiteraard terugkomen om hier een mini-hengstenkeuring te laten tonen. En nog even te genieten voor de fokkers. Een rondje aan de hand in draf. Maar eerst mogen alle hengsten de baan even verlaten. Goed, als iedereen de baan weer even wil verlaten, dan maken we de baan vrij voor de presentatie van de hengsten aan de hand. En ook hier beginnen we op stamboeknummer. Dat wil zeggen, we gaan van oud naar jong. Zo hebben de hengsten hun nieuwe nummer gekregen. En dat betekent dat zometeen als eerste in de baan zal verschijnen Jeroen 535. Dus bij de ingang maak graag even plaats. Juist, daar komt hij al. Geniet met elkaar. Hier is de presentatie van Jeroen 535.
Hartelijk dank Jeroen, 535. Gaan we verder met de presentatie aan de hand van Elger, 536. En u mag gerust een stukje meehelpen hoor. Elger 536. Geef hem een warm applaus. En daar komt Jeppe. Jeppe 537. Jeppe 537. Hartelijk dank voor deze fantastische presentatie. En daar komt binnen Niek 538. De jonge Tiede keer Bartelen. En geef hem nog een mooi applaus mee. Niek 538. Gaan we verder met Martinus 539. De Tiede 501 keer Sipke 450.
Ja, laat u nog een keer horen voor Martinez 539. En daar presenteert aan u Murk 540. Murk is een jonge Teun 505 keer Lodewijk 431. Murk 540. Applaus. En nog 3 fantastische hengsten te gaan op deze mini-hengstenkeuring. Hier is Manno 541. De jonge Vonger 478 maal Andries 415. Ja, dames en heren, laat u nog een keertje horen voor Manno 541. En daar komt Menso 542. De Ulbraan 502 keer Tjalle 454. En laat u nog een keer horen voor Menso 542. En last but zeker not least, hier komt een Mans 543. De Teun 505 keer Norbert 444.
Mans 543. Geef hem nog een groot applaus. Ja, dames en heren, nu zijn we aan het einde gekomen van deze feestelijke dag. Eigenlijk de dag van het KFPS, waarop we 9 nieuwe stamboekhengsten hebben welkom geheten als officiële stamboekhengst. Van harte gefeliciteerd aan alle eigenaren en fokkers. Geniet ervan en neem er een goede borrel op, zou ik zeggen. Publiek, bedankt dat u in grote getalen hier bij ons aanwezig was. En natuurlijk ook kijkers van de livestream. Bedankt dat jullie ons op deze manier toch live konden volgen. De uitslagen van het men- en tuigexamen zullen vandaag beschikbaar komen op friso.com en kfps.nl. En ook de hengstenrapportages zullen vanaf morgen beschikbaar zijn op friso.com en kfps.nl. Vanaf dan kunt u ook alvast kijken of wellicht een van deze hengsten goed bij uw merrie past. En kunt u gebruik maken van de proefparing. En dan hopen wij u natuurlijk weer terug te zien bij de eerste bezichtiging, waar we maandag 27 november mee van start zullen gaan. Aankomend jaar belooft weer een mooi seizoen te worden met meer dan gebruikelijke opgaven, waardoor we de eerste bezichtiging zelfs hebben uitgebreid naar 6 dagen. Dus wees welkom in Harig, maandag 27 november tot en met zaterdag 2 december. Bedankt!